Joost van Houten aan de Sietsemaarwei in Arem wist net wat de moer kwam. Doet van een moor met een grutte knal een jarretank in de moorden van zijn wenhoes daar stilstaan kwam. Toen dacht ik, nou ja, er zitten 2 auto's tegen elkaar. En toen dacht ik, nee, dat is mijn ruit. En toen keek ik maar eens een keertje naar buiten. En toen? Ja, nou ja, schrikken. 2 meter meer naar links en dan weer dwars door de wenkeer ging. Ja, dat is natuurlijk ook nog het gevaar waar je later aan denkt. Daar moet je net om denken. Nee, daar moet je maar niet aan denken. Nee. Dat is daar nogal druk 's morgens. Mensen brengen de kinderen naar school. Daarna dat is echt een drukke route. En voor hetzelfde geld hadden de mensen geraakt geweest. Dus ik sta echt nog te bibberen hoor, echt waar. Dat geeft een enorme impact. Nou, ik vind het een wonder dat er nog geen dodelijke ongelukken zijn gebeurd. Al die tijd dat ik hier woon heb ik het een beetje aangekeken. En er wordt ontzettend hard gereden door steeds grotere trekkers met steeds veel meer vracht. Voornamelijk door vrachtwagens die denderen hier echt over die brug heen. Dat is echt ongelooflijk. Buurtbewoners binnen dus net al in schrokken, maar worden extra gewoon leuk. Nevens haar houdt benauwd het vracht- en landbouwverkeer haar net onder de tast in de snelheid in het dorp. Er moeten maatregels komen, want ook deze trekker zo viersen te hut rieden na. Hij heeft daar te veel hard gereden over de brug. Hij kon hem niet houden, hij heeft hem bijgestuurd. En door die bult in de weg is hij gaan springen, een beetje. En toen heeft hij hem niet kunnen houden. Dus hij reed op de hut, denk je? Ja. De trekkerrieder wil niet sissen, maar de politie houdt de oorzaak van het ongeluk voor eerst op een technisch mankement. De loekstang of de trekstang van de trekker is losdrekken en daardoor is die karre in de wending tot stilstand kwam. Wij moeten natuurlijk zien dat er in het verleden meer van zo'n soort incidenten was binnen met trekkers altijd de hut rieden wordt en dat dat zo is. En dat ze ongetwijfeld dan bij onze buurtagent bekend wezen, dan is dat wellicht een reden om daar extra te controleren. De gemeente Zuidwest-Friesland liet weten dat de situatie in Arem meegenomen wordt in het nieuwe verkeersplan voor de hele gemeente.